De SP vraagt de provincie om met een reddingsplan te komen en zo bibliotheken open te houden. Daarmee wil de fractie onder meer de laaggeletterdheid aanpakken. Uit cijfers van de Vereniging Limburgse Bibliotheken blijkt dat bijna 15% van de Limburgers moeite heeft met lezen en schrijven. Het is veel gemakkelijker om inderdaad gewoon even naar binnen te gaan, de krant te lezen, te kijken wat voor boek je leuk vindt. En wij vinden dat de provincie daar een rol in heeft. Want de provincie geeft nu bijvoorbeeld wel miljoenen uit aan nieuwe hectometerpaaltjes. Een gedeputeerde die gaat naar de Olympische Spelen in Londen. Nou, wij vinden de bibliotheken toch iets belangrijker. Maar gewoon geld pompen in alle kleinere bibliotheken is zinloos, denkt Lidie Vos van de Roermondse Biep. Daar gaat het goed, terwijl vlakbij in Zwalmen de bibliotheek de deuren moet sluiten. Ja, dat SP zegt een servicepunt in elke kern. Ik wil graag dat ze dat wat naar de scholen trekken. Ze zeggen begin een schoolbibliotheek in elke kern. En dat heeft te maken met het feit dat de aanwezigheid van een servicepunt niet per definitie wil zeggen dat daar ook geleend gaat worden natuurlijk. Vos pleit ervoor om te zorgen voor grote bibliotheken in de steden en vooral te richten op scholen. Daar kan dan ook worden begonnen met de aanpak van laaggeletterdheid. Gewoon simpelweg servicepunten aanleggen werkt niet meer. Je ziet nu dat die kleine kernen die hebben vaak een bibliotheek met hele beperkte openingstijden. En dat is ook niet de kwaliteit wat mensen in deze tijd eigenlijk nog verwachten. Je hebt niet het assortiment en je kunt niet de openingstijden bieden wat een grotere bibliotheek wel kan. De afgelopen jaren zijn er veel bibliotheken in met name kleinere gemeenten gesloten. De boekenverkoop en verhuur ligt onder druk door de komst van onder meer digitale boeken. Heeft u niet het idee dat de functie van een bibliotheek tegenwoordig gewoon aan het vervallen is? Nee, niet vervallen, wel veranderen. Het is ook meer een ontmoetingsplek geworden. Mensen gaan er ook heen om mensen te ontmoeten, om een kopje koffie te drinken, om de krant te lezen. Maar dat is heel belangrijk voor een dorp. De SP heeft schriftelijke vragen gesteld aan het provinciebestuur. De partij weet nog niet wat het reddingsplan moet gaan kosten.